Heerenveen maakt het Feyenoord behoorlijk dreig. Al bleven ze wel mijn lege hand achter. En Cambuur verliest voor de 4e keer op Riegen. Nou is Jong AZ te sterk. Mijn naam is Arjen de Boer. En dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Het komt er een vastzet en dat is Jitter. Oh! Ja! Ja, hij vlucht erin! Hij vlucht erin! Hij weet zelf net hoe! En dat is net al te geweldig als hij dat zat door de keeper, want de spelers zijn helemaal in de verkeerde voeten. En dan is het een doelpunt, maar wat is er gebeurd? Ja, de speaker zei dat het een doelpunt is. Skiertjochter, die maakt het dat net helemaal duidelijk. Het is de 1-1 op het scorebord. Oh, dat is net handig bij Verder de Jong. Die het balverlies Verder de Jong en dan kan Pokus in tweede maatje. Ja, dan kan Pokus in tweede maatje. Jongen. Je kan hem echt Fortjan, hè? Nou, dat is gewoon Fortjan, hè? Hij doet het gewoon weer! Matsi Keulet! Der Mats uit Duitsland! Hier maakt het 2-1! Oh jongens, ik zeg het net! Oh! Wat een fout! Ik zit even dat het is 3-2 van de Japaner Ueda. Oh, waar zit er zo vreselijk de fout in? Ja, en de heren, ze zitten er weer klaar voor. Want zoals een Wiesman ooit zei, de Beatles die hellen dek net uit elkaar. Geert van Thun, Roelof de Vries en Andor Faber. Mooi dat je hem er binnen, jongens. Ja, want vriend Wieke zit je nog in Zuid-Duitsland. Ja. Ja, toch? Ken het geen. Ja, zeker. Ben je hem daar nou ook vaak op oorsprutsen dan op de podcast? Nou, net normaal. Ik in Zuid-Duitsland. Nee, maar echt serieus. Uw succes van de podcast, dat gaat gewoon over grenzen. Nee, wie wel mooi. Ik roep op een gegeven moment ergens. Er zei vrouwen, van Friesland, Roelof van Friesland. Maak jij maar die op een foto? Nou, dat vind ik op zich al redelijk bijzonder. Dat hij in mij op een foto wel helemaal om die voor te wijzen. Oh, ik krijg net dus. Meestal in de kroeg best het wen. Maar ja, les in de kroeg, jongje van Joontje. Wel, maar op de foto. Nou, dat is al. Nou, maar oké, dit is een vrouw. Mooi, dus er komt zo'n moment en dan ga je steen en een foto. En die zegt, oh, leuk even. Maar Roelof Lauwspa op een foto. Dat is toch echt mooi. Was je ook wel eens op een foto nu? Ja, ik moet ook wel eens op een foto. Ja, echt? Ja? Over de grenzeloze populariteit van de sportcast. Ik heb ik nog een leuke. Nou, vertel. Ja, dat is echt heel leuk. Ik zit dus bij Jong AZ Cambuur van het weekend. Er zit een man, ik zit op voorste rij op die persgedeelte. En dan zit er gewoon publiek voor mij. Er zit een man voor mij en die zei van ja, ik moet er ook maar niet te veel voor zeggen. Maar ik ken u. Ik zei, dat meen je niet. Ik zei, waar kom je vandaan? Hij zei, het IJmuiden. En ik zei, en hoe kent u mij dan? Hij zei, podcast. Ja. Podcast. Ja. Hij zei, ik versta het meeste niet, maar ik vind het wel hartstikke leuk. Zelfs collega Timo Jepkema laatst is wel een speciale verslagjouwer in Nijmegen. Die zit op de piste in Eerstenriek en er komt een famke naar hem daar. Ik herken dat jou. Of waarvan dan? Dan tegen Friesland Joord, we zullen het gezicht. Nee, van de podcast, van Doostiste, maar die paraplu in Nijmegen. Ja, het is net leuk. Nou, let ik eens een duit in het zakje dan. Ja. Dus toch wel eens herkend? Ja? Nou ja, ik wel eens. Maar ik ren bij het Abelense stadion richting auto. Waar kom ik in? Nee. Ja, dat ik. Ja. Tieme Klompen. Tieme, verste harker. Wat leuk. Ja, verste jogger en harker. Serieus. Zullen wij dan nou dit gelijk even met die suppost van Goed Maatje, Jan Andries. Ja, zeker. De man die er verzorgen dat hij hem altijd een prachtigste plak om te parkeren krijgt. Net normaal, zo goed. Echt. Dus bij deze man, Jan Andries. Jan en Andries. Wij zijn Wacht even. Jan en Andries. Bedankt. En consorten, hè? Ja. Oké, nou goed, Roelof, daar zit je nou aan tafel. Ja. Maar van voetbal heeft er weinig mooi gekregen, hè? Want dat zie je bij het WK Shorttrack. Ja, ik heb echt heel weinig zo. Ik hier op Snuit de middag hier de laptop erbij, maar ik ben laatst Remo. En op Snijd de middag hier de laptop erbij, maar jij hebt weer Feyenoord. Want Shorttrack wie niks hoor. Jawel, maar ik probeer een beetje beide wel te volgen. En er zit dan ik op een perstribune, dus al je oorlog schermpjes erbij. En dan is ik wel eens een dweilpauze. Maar Schulting wie wordt ongelukkig, hè? Begreep ik. 3 dagen Rotterdam, ze was wat ongelukkig. Ja. Het was een hele finale eruit. En in de finale van de Tour toen ze wel heel goed weer. Ja. Toen brutste ze haar ankel. Ik zet er dan op Twitter, want ik dat ze haar ankel brutste hier. Dus dat zet ik op Twitter. Reageert er in mooi. Dus ik zet erop, Suzanne Schult haar enkel gebroken. Reageert er in mooi. Het open riool geeft van Twitter. Zo is het. Maar goed, daar zit er nog altijd op. Maar goed, zij wie dus wat ongelukkig. Sportief Sjoen heb ik een zeer ongelukkig weekend achter de rug. Oei. Want ik moest Arone Vreed zelf voetballen. 34 plus? 44 plus al. 44 plus. Jouw keer 20 minuten. Ja, wat denk je? Ja. Kamp.
Fjouw keer verliezen. Hamstring? Nou, Cambuur verliest dus, ik op vreed. Dan moest ik op sneu. De dochter moest voetballen, Jan Lemmer, die verliest. De zoon die moest de hele dag naar Skielge, daar voetballen. Ik verliezen. En op Snijn, Jereveen, wij verliezen. 8 potjes voetbal, 0 punten. Maar Lekker de goed, boer. 0 uit 8. goed bezig. Geert, hast je deze weekend nog in de spiegel, Sjoen? Zo. Heb ik nog in een spiegel, jongen. Nou ja, goed, er heeft problemen bij jong Ajax. Er heeft problemen bij jong PSV. Het kan misschien ook wel een beetje lezen. Oh, dat zou je allemaal kennen. Jong AZ, hoe wie Jong AZ? Ja, hoe wie Maar het dan is. zal ik daar een verhaal vertellen van Jong AZ. En dat Hoe de die- dat populariteit van de sportkast, Prut. Over de populariteit, die pakken we er ook even bij. Maar ik kan bij Jong AZ. Zie, ik ben altijd op 10. Daar kijk ik niks aan, want het is een tik. En dus ik kwam ik daar 20 personen noemen. En een beetje mij de kramp in de voet. Want ik hier geen bericht kreeg van Jong AZ op mijn accreditatie wel aankomen weer. Maar ik denk, oké, perskaart in de boost het maatslagje. Ik kom er binnen, daar stelt de man mij dezelfde vraag. Bent u van de pers? Ik denk, oh god, daar gaan we weer. Ik zei ja. Hij zei, daar even melden. Komt allemaal goed. Zo. Ziet een alleraardigste mevrouw, wat is uw naam? Ja, hij zei, van harte welkom, daar kunt u, koffie staat voor u klaar. Nou, Ik zei, mevrouw, top. Wie kom ik letterlijk in de catacomben van het trainingscomplex van AZ in Weidewormer? Nou. Ja, Jan Siersma. Jan Siersma, de Ja. trainer, assistent-trainer. van het Assistent-trainer. En die weer direct. En ik ben trouwens, ken het goud, mijn ex zin komt. Mag Oh ja. toch. Oh, zing een liedje voor mij. Dat zing een liedje voor eerste. mij. Zing een liedje Ja, ja. voor mij. Oh, oké. En Jan Siersma zei tegen mij, hoe best je hier ontvangen? Ik zei, uitstekend. Nee, maar hij zei, klachten? Tegen mij zei ze, daar regel ik het. Oh, echt weer? Ja. Dus dat komt gewoon on. komt Als je gewoon je on. klachten hebt, dan in de podcast, dat Nee. komt gewoon binnen. Dus de complimenten voor Jong AZ. Fantastisch ontvangen. Uitstekend. Nou goed, dat... Hoe weer met Timo Klompen? Dan kan het Timo Klompen zien. wat- Ben je toch wat wel zei mijn Timo? vriend dan wel als er maar het praten Timo- dan weer. nee, even mijn praten. Die hartstikke goed met hem, zei hij. mooi. Ja, dat wie echt, die prima. En hij heeft nog in genoeg beeld voor een trainer van Heerenveen of zo? Ja, je weet het niet. Ja, zo zou. Je weet het niet. Nou ja, hij hier wel een uitspraak bij Van der Valk in Wolverkeer. Dus ja, nou, Dan iedereen in de sta. De weg naar Europa. Ook andere afspraken maken daar. Hé, maar dat komt natuurlijk net zo vaak bij Jereveen. Maar Nee. Juster wie is de wol. Ja. En wat toch? Het is snijn, ik neem het er even van, maar Ja. ik heb mooi teld. 2 broodjes gezond, 2 gevulde koeken, 3 koffie, een broodje kroket en een broodje gehaktbal. Maar Geert, wat Juster dan goddelijk uit. Ik dacht, had er nou toch hier zoveel lekker eten in, dan zeker van profiteren. Want je hebt zwetsen daar, zweren er al je door. De aantallen binnen justjes minder dan Stone al verteld, maar dat doet er net aan. Nee, maar dat hindert niks. Die is bij Leeuwendijk. Ja, dat is- dat is En dan maak ik bij zit bij vergeerd echt seniorenpassies. Ja, Dus die binnen al ik wat liedje Ik recht. krijg ook maar zo'n baltje. Ja. Maar wat hij zei, ik heb mij daar weer kostelijk van gemaakt bij Heerenveen. Zeker. Ja. Goed zo. En dat, nou ja, de wedstrijd krijgen we straks verloren, denk ik. Dat denk ik wel. Maar eerst De stellingen. Eerste Ja, stelling. tuurlijk. En de eerste is van Roelof. Ja, Roelof, het weekend van de persoonlijke flaters. Maar heel eerlijk, ik maak je zelfs eigenlijk nooit een persoonlijke flater. Ontkenning? Ja, ben je het ermee eens? Ja. Ja. Door maken ze nooit persoonlijke flaters. Nee. Andor. Cambuur had niet in de play-offs te zieken. In dit farm net, nee. Nee. Dus eigenlijk ja. Dus eigenlijk ja. Ja. Geert. Een makkelijke verdij, ja? Ja, lekker man. Waar is de betere spits? Milan Smit of Roberts Ondriekes? Ja, ik vind Uldriekes toch beter in die spits. Oh, Ja, oké. ja. Roelof, Siep van Otle gaat zo vaak de fout in. Hij had Jereveen meer punten kost als Hussein Ali. Ja. Ja, hè? Ja. Ik weet het wel zeker. Geert, te let of net, je stelt je beste speler altijd op. Nee. Nee? Nee. Je moet er wel een beetje aan de regels houden. Oké. Als het een chaos, dan was hij gezien geweest, Kees. Dan had Kees er wel iets kennen. Oké, en de rest is voor Andor. Cambuur met een nieuwe trainer ha. Nee. Nee. Want Henk is nog altijd populair in Ljouwert. Ja, dan al Pieten? verneem ik op het riool wel dat ik riool, altijd wat dat meer... riool. Ja, maar Ja, dat riool, dat telt net. Oh, dat telt net. Oh, nou, nee, dan is hij nog tier populair. Ja, Ja, dan, maar het krediet in Henk de Jong is ongelimiteerd. dat is wel heel groot, ja, het krediet dat hij had. En dat is, Sjoen wat hij in skiernis presteerd had natuurlijk. Ik wel logisch, het komt ergens bij. Hij is strijkenkampioen. Hij is 3 keer kampioen worden. Maar misschien kun je na je 30 wedstrijden de conclusie loeken dat het net onder de trainer leidt. Na 2 trainers. En dat de selectie dus gewoon net goed genoeg is. Nou, dankjewel, Eetje en Reinen. En Die in waren dat over de geval... Schenk aan binnen. Op de perstribune bij Jereveen. Zo. En toen? Toen zeiden we nog, Eetje, neem je rotzooi mee. Ja. En die Etienne, nou, wat is dat met dat clubje van jullie? Ja, Heeft dat zei hij. dat hij Ja, dat dat zei? zei hij. Ja, maar ik hier de koptelefoon op en ik moest vlak daarna even in de uitzending. Maar Maar met dat clubje voor jullie, de bedoelt die Cambuur dan mooi. Ja. ja, maar goed, ja, we zitten Was met dat de rotzooi vooral mee, van Etienne. Maar Ja.
Zeker. Maar Maar laten we even centraal horen, jongens. Leidt het om Etienne Rijnen? Net alleen nog natuurlijk. Maar hij heeft de selectie ook gesteld. Ja, we kennen hetzelfde riedeltje als vorig seizoen al spelen. Toen wie het net alleen nog de schuld van Fouke Boy. Nee, het is een volle Rutte deel natuurlijk. Maar Rijnen, wie wil de haat verantwoordelijke voor het gestellen van deze selectie? Maar ja, ik denk wel dat er meer in zit als dit. Alleen nog, ja, op een gegeven moment zit je in de hoeken waar de klappen vallen. En daar zit Cambuur natuurlijk in. Ja, als je daar maar eens uit te komen. Ja, je zit in de hoeken waar de klappen vallen. En Henk zit op het verkeerde spoor. Ja, dat zei hij. Ja. Henk maakte op mij ook de indruk dat hij het vreten jong naar de wedstrijd even al jaar net meer wist. Nou, laten we eerst even hier naar Henk de Jong. Maar ze het dan Heel uitlezen. verstandig. Ja, we zitten net op het goede spoor, wat ik toch. Dat is duidelijk. De manier waarop we goals zien krijgen is heel zonde. Is echt zonde. En daar worden jongens ook onzeker van natuurlijk, wat er steeds gebeurt. Want elke keer denk je, oef. Dus dat is een klote situatie. Maar we zitten toch uit vechten, maar we zijn steeds nog kansloos. Hoe het steert. Ja, wat voor indruk maakt hij op die? Nou, dit kwam wel hut aan, moet ik zeggen. Trouwens, dat heb ik nog wel even een puntje voor AZ even. Want Safel rond om te interviewen wie er net voor IMA in camera. Jan Stuurs, maar dat even oplossen wil. Even opletten nou, Jan. Maar het ergste is dat de lamp, in je lamp die dat daar nog die begon te flikkeren in. Dus dan kruist dat beeld zo. Ja, dus met even een nijlampje. Ja. Oh ja. Dan moet even een nijlampje draaien. Dus dat Jan daar nog even een lampje in draait, Ja. dan heb ik volgend jaar geen probleem meer. Goed zo. Maar hoe vlug wie hengde? Want dat is de laatste week net nog wel eens het probleem. Heel vrij vlot. Ja, dat gaat al je vrij vlot. Er is in de kleedkamer nog iets gebeurd waarvan ik net precies weet wat het is. Maar er is, ik weet ook net precies hoe ik dit vertellen moet. Maar Michael Breij had de selectietas prutsen. En er is iets in de familiesfeer met Michael Breij wat net prettig is. Dus Henk had dat eigenlijk misschien ook wel off the record een beetje ontipt. Hij zei het in het interview, dus... Zei hij het in het interview? Hij zei het in het interview, Oh, ja. wie het wel in het interview? Ja. Oh, wie ik even kwijt. Nou ja, ik weet. Dus ja, ik denk, Maar goed. maar super. Maar Geert, wat ik vandaag begreep... Mag ik even erom komen op Ulrikes? Nou ja, wie is er net over begonnen. Ulrikes slash Smits. Ja. Smit, want ik vind dat ze erbij de inmatten. Dat vind ik dus. Dus dat weer wat een verschrikkelijke keuze. En dan Smit op het zien. Hij kan op 10, hij kan ik op links. En ik denk dat dat het beste rendeert. Want Ulrikes wint namelijk wel kopduels. En dat doet Smit amper. En dus, als er een beetje in een opportunistische hoeken komt te voetbal in daar, heeft hij wel een goed wapen aan. Dus ik denk dat ze gewoon beide spelen moeten. Hebben het net beter. Maar Rodriguez ziet natuurlijk nou op de bank om mij de wetenschap dat hij aan zijn vergees het stadion uitrent op zich naar een andere club. Precies. En Smit willen ze eigenlijk nog sliepen voor een miljoenenbedrag. Dat is Of, correct. nou ja, Dat is een correct. bedrag. Ja, dat is correct en tevens juist. Maar zie, die Henk de Jong, die doet dat bewust, dit. Dit is een bewuste actie van Henk. Want Henk is naast voetbaltrainer, is hij echt Wartpiek. En dus koopman. Dus die denkt van ja... Hij kent trouwens bijzonder slecht, maar hield hem niet in. Ja, dat is weer. Maar Henk denkt, denk ik, dat hij dat denkt. Hij zei, ja, die Ulrikes, die rent je dagelijks gratis het hok uit. De zaakwaarnemer van Ulrikes is tamelijk, nou, laten we zeggen, net zo coöperatief in de omgang met de Cambuurmensen. Daar ben ze net zo tevreden over. En toen dacht hij, dan denk ik dat hij denkt, ik moet die Smit, die moet ik erin zetten. Die moet scoren. Elk doelpunt wat hij maakt, brengt hij meer op. Daar is Henk mee bezig. Ja, Dus Henk denkt alleen nog maar van, we moeten hem voor een recordbedrag verkepen. Precies. En dan hebben we dat eigenlijk weer, dat bedrag hebben we dan weer beschikbaar voor het dat seizoen. Precies, dan kist investeren. Ja. En dat is, denk ik, waar Henk mee bezig is. Ja, want een nieuwe trainer is dus geen optie, begreep ik van die Andor. Maar er moet wel wat verhoren. Nou, laten we de selectie er even bij pakken. Even de opstelling van Arun de Vreed. Yannick van Os. Of zoals Mario B. zei, paniek van los. Maar goed. Blauwe ja of nee? Steeds maar hier aan tafel, jongens. Hij heeft toch in het contract. En welke club wil nou van al zo nemen? Dus Hij wil Oliver namen erop, maar het wil wel stellen. Nee. Ja, een beetje sneller. Orenkeeper. Een orenkeeper, een oor. Dus Sekou Silla. Gitvoort. Ja, Bergsma. Nee. Ja. Nee, het een doorlopend contract. Ja, maar Wat is er mooi, maar die blauwe of niet? Nee, maar Weg. Wil hem houden of niet? Weg. Oké, Tol, weg of niet? Weg. Houden. Aflopend contract. Dus Houden. Ja, ik denk Houden. dat Tol nog de man is die wel harder is. Ja, Ottersen. Houden. ja harder. Oh, nou, Dus juist nooit een wedstrijd van Nee, Cambuur. ik kan altijd niks zo zeggen. Van Mullen. Nee. Twijfelgeval. Twijfel. Ja, Verder de Jong. Houden. Houden. Ja, komt er wel. Dat hebben we jongen. Dat wie zien Vlater toch? Zijn jongen zet. Absoluut. Balk. Het was een Van Otteltje. Balk. Cambuur bleef in de KKD, dus dan kist hem houden. Ja. Ja, Houden. Kaam. Van Kaam, Rentek terug. En Smit die willen we dus verkeepje.
Toch, eigenlijk. En Anello is hier van Sparta en die gaat Xavi Schafot. Ja, zo is het. Maar goed, dat wordt nog een hele klus dan voor die nieuwe technisch manager. Zeker. Want die hopen ze hier kwart toch te presenteren. En de naam die wij dan jaren is Lars Lamboy. Ja, de naam die wij uit de Graafik voorlijn had, doet hij hier te gast weer. Die klopt het. Lars Lamboy. Like een pole position. Ja, Cambuur wil hem. Hij wil zelf dan Cambuur. Alleen er is nog een partij. En dat is waar het momenteel even dwars zit. Want dat is RKC. Hij is daar nou haat scouting. En had er een toren in het contract. Cambuur is er net uitgekomen met RKC. Om Lamboy uit te nemen. Dus ja, eigenlijk een heel soort smaking binnen net. Nee, maar ze moeten dus een transfersom betalen. Daar komt het op deel. Nou ja, hij heeft een toren in het contract. Of hij moet zelf een vertrek forceren. Ken Pieter daar niks aan doen? Pieter Kooi. Pieter Kooi? Nou, die kennen een hoop dingen, een hele hoop van. Dat kind dan net in een miljoen erin. Dat is een aankoop soms voor de scouting. Die het meer niet. Ja, Maar laat goed, Pieter op. daar kun Een tonnetje daar kun Pieter. je overal Pieter wel vervregen. Want daar moet ik nogal wat nieuwe spelers komen. Ja, maar ja, Bertje hebben we niet meer. Ja, die is er nog. Ja, maar die doet niks. Die voert niet het geheel. Nee, Hoe is het helemaal inderdaad? Dat is op zich wel... Of moet wel... Nou, hij zit alle dagen, alle wedstrijden nog op de tribune. Ja, zeker. Ja, zeker. Hij is bij elke thuiswedstrijd. Dus Chris Woerts die hier net gelijk? Nee, maar dat verbaast niet af. Nee. Maar van Lars Lamboy, ik weet trouwens, hebben echt contact met Gerry Hamstra. Nou, die won net. En maar, ze hebben contact met mijn trouwe harker van de Sportcast. Linton. Ja, Linton Postumus. Nou, Linton. Daar heeft ze contact mee hoor. Ik zei nog Linton, hè? Zat Jereveen het ook dat, mijn Stijn en mijn Rick Kruis. We zullen oriënterende toch? Ja. parteren. Ja. Hyundai Cambuur had geen technisch manager, /directeur. Ja, prima natuurlijk. Ja, maar Postumus die het zijn van, ik wil een Osblowen. Want ja, top is echt van mijn geweldige opmars natuurlijk. Het is 10e. Hey, ho. 16e. Woen van Emmen, hè? Oude Wieken. Dat is niet correct. En tevens onjuist. Zou dat Woen van Vrienden Wieken? Wie Helmond. Ze voelen bij Ino van Hier Helmond. nog van Ja, Helmond. Die Ja. Wieken daarvoor. Ja, helemaal. Maar Lamboy, die of hij met hetzelfde zijn vertrek forceren. Dat zou dan een arbitragezaak wezen matten. Maar ja, goed, stel je hem verliest, dan ben je echt net heel populair mee bij je Hugh Dijkstra werkjouwer. Dus dat wordt natuurlijk wel een dingetje. Dus ik Henk denk die wel, vertelde in het persmoment wat wij met hem hier in Vrienden Wieken dat het een arbitragezaak werd zo, hè? ja. Maar ja, Of je het denk of de record. ja, dat weet ik eigenlijk al in de mail. Ja, dat Maar zou- net zitten. Maar Artegraaf had het bevestigen wat ik kreeg vertellen. Dus, Ja. Ik heb trouwens nog een nijtje. Want Henk de Jong hier om eens een uitnodiging kregen van Jurgen Klopp. ja. Ja. Hij gaat net naar Liverpool. Nee? Henk gaat net naar Liverpool. Waarom niet? Nou ja, hij Nou, vindt dan hebben we de kop van het artikel. Henk de Jong niet naar Liverpool. niet naar Liverpool. Nee. Dat Nee. is wel een mooie kop. Dat is een mooie kop. Nee, maar ja, hij zei, dit ken ik gewoon net maatje, sportief doen. Hier zijn nou Bob Onstingen. Dan wie er nou al in het 24 uur Ja, want ze hebben nou inderdaad een paar dagen vrij. Ik geloof 4 dagen vrij. dagen, Baas, ja. die beginnen ze weer met trainen. Ja. En dan, ja, aan ze volgen de wedstrijd gaan we snel op. Dus dan zouden er nou ook heen matten. Klopt is haast voor natuurlijk. Klopt. Stalen gezicht ik echt, hè? Maar goed, ja, hier kan Henk Bob de Jong is Onstingen. net naar Dan, Liverpool. nee, dat doet hij Nee. net. Ze staan nou 12e. Onder Helmond Sport. Ja, Hij kan altijd al zei het, hè? ja, altijd al zei, ja. Ik zeg nog even zo. Het God is maar 3 punten, hè? En Ja, net iets minder. gelukkig hebben we Pieter Kooi. Ken je voetbal je dan? Want die kennen ze bij Cambuur wel broeken. Nou ja, goed, Guinean had het nou nog hoe Bertje van der Brink. Want ja, het is gewoon een kwestie van Bert overtoepen. van den Brink, hè? Bert van der Brink, wat zei ik? Bertje. Bertje. Meneer sorry. Van den Brink. Meneer van der Brink. Het is gewoon een kwestie van overtoepen. Pieter Kooi kind toch wel zoen worden als de redder van Cambuur. Hij is verantwoordelijk voor 8 miljoen. En hij dus heel te volle, denk ik. Maar goed, hij is nou aan de telefoon. Dag Pieter. Meneer Kooi. Goeiemiddag. Goeiemiddag. Vertel eens Pieter, waarom steekt zo Safvolle Yield in Cambuur? Was dat prachtig? Ja, maar ja, is dat een bank bij een heel soort rente? Of is het gewoon pure liefdadigheid? Nee, maar het is toch een prachtig avontuur wat Cambuur zo omgeeft. En ja, het is prachtig om het sluitstuk te wijzen kennen op dit stadion. Stadion de Zee. Ja, en ik vind het minstens zo belangrijk om ik nog een keer te benemen dat ik oormeestig niet voorgang binnen. Die ik een hele belangrijke rol ha in het tot stand komen van dit prachtige stadion. En ja, het is mooi om dit te kennen, Dwan. Ja, maar heel eerlijk, hè, Pieter. En ik heb het gevoel, en steeds maar als het net zo is. Maar je bloot het net bij. Want daar steekt er nou Ik ongeveer vind 8 dat geen miljoen uitspraak in. wordt, Dwan. Alleen nog voor de namen betellen ze toch wel €1 miljoen. Nou, dat ben maar een paar letters. Dat is 12 hele ton per letter. Maar dan steen je aan de 12e in de KKD. En dan zit er op het Gutte Stadion in neonletters zit er Kooi. En dan steen je 12e in de KKD. Die selectie moet ook beter worden natuurlijk. Ja, en het scootje moet naar kampioen worden.
Daar steekt ik nog heel in. Dat we jij niet even vergeten. Ja, dat wil ik even De vergeten. sterke Jerken, hè? Het scootje Ja, ja, van Pieter ja, ja, in de IFS. Maar Pieter, we hadden niet schrikt even door Hoorn. Cambuur die wil dus als technisch manager Lars Lamboy aanloeken van RKC. Maar die had nog een contractje daar. En dat had even aangekocht worden. God, dan kist er wel een peercent nog bij. Dan hebben we die Lamboy. Dan hebben we de boel technisch toch weer een beetje op orde voor de toekomst. Is dat nou net een... Ja, dat is toch even een appeltje voor jou, net? Ja, en als je het eerst al wat ik zei, het wie mooi om hier het sluitstuk in te kennen wijzen. En ik denk dat het stadion, ja, dat daar leiding gaat, dat het spelersbudget voor het rekst als stap meidje in. Nou, daarna is met je de komende in, met je gewoon zwaar dat je zo'n binnen, zo'n blue als club. En mij dit stadion als basis, kerst overal op elk gebied kan stappen, meidje. Ja. Dit is Wij wennen gewoon toch, een heel Pieter? belangrijke stap. Wij wennen zo. In Drachten. Wanneer komt het in de Rie van Smellingen aan? Want de lulst is een politicus, man. Ja. Nee, maar het is dus zo dat op het moment dat stadion er komt, de omzetting gaat omhoog. Ja, dan moet de club zelf heel wat dwaan kennen. Ja, maar dit is nog even een acuut probleem wat eigenlijk zo gauw mogelijk oplost worden moet. Want de selectie voor Takkum seizoen moet geesteld worden. Maar wat ik dan zo mooi zou vinden, Geert, is dat de komende 3 tot 4 jaar... dat Cambuur stappen meidje kennen. En dat de basis goed zo'n wordt. Of zo'n is en zo'n bloed de komende jaren. En dan vind ik dat het een beetje geduld wezen moet. Met z'n allen, je moet weer ingroeien. We moeten in het naar Joske groeien. Ja. Je hebt het hele optuigen van een hele organisatie. Je hebt erbij het commerciële apparaat wat verder uitgebouwd worden moet. Ja, maar ja, ik denk dat weet het wat een het is, kwestie van Pieter? de komende jaren is. Geduld en betaald voetbal, dat is een contradictio in Ja. terminus. Ja, dat is ik wel weer. Ja. Maar waarom, de eerste vraag wie van waarom dost het eigenlijk? Waarom seks dat volle hield in Cambuur? En dan zei, nou ja, dan kan het antwoord een beetje uit, dat is toch mooi. Maar wat zit er nou ja, achter? Is dat echt puur passie, beleving? Ja, Of is- uiteindelijk wel. Ja, passie. Weet je, ik ben een mens die leeft van passie en beleving. En degene die mij een beetje kennen, die weten dat. Ik vind passie en beleving, dat zit centraal in mijn gebeuren. En dat viel ik bij Cambuur, viel ik dat ik. Nou, je wie natuurlijk acuut niet. De stadionnamen, nou, dat wie een cadeautje uit het bedrijf om het bedrijf nog een keer een set naar voren te gaan. En dat wie van Cambuur, wie dat ik al heel mooi. En toen de man bij me kwam, dat ze jongen van ja, maar ja, we gaan een groot probleem. Wie krijgt het zo net roderie in? Nou, toen had ik nog eens een keer nagedacht. Ik denk van ja, dit is ik impact meidje. En het is een lening die ik net voor de rechtstalast hoef te worden. Ja, dan kun je de komende jaren heel mooi in het naaie jaske groeien. En daarmee zwaar je dat je hele organisatie goed vindt, dus optuigen, de omzet omhoog krijgen. Maar goed, ze Dus moeten de eerste natuurlijk komende jaren, maar het is toch oorlog miljoen betalen aan rente en aflossing. Ja, net alleen nog aan die, maar ook aan de gemeente. Ja, zeker. Maar op het moment dat jou een nieuw stadion hebt met 4000 stoelen. En dus ik zoek een oproep doen willen naar die 4000 stoelen. Er zijn te veel met seizoenkaartenhouders bij. Er moeten meer sponsoren, de stapmeidjes in de Cambuur. Zetten we het met z'n allen op een hoger plan te kennen. En natuurlijk, op het moment dat er een technische man komt en dan moet iets aangekocht worden. Ja, maar dat vind ik kortere termijn. Ik zoek het als een plan voor de komende 4 tot 10 jaar. Ja, oké. Hey, Pieter, zo'n naam op zo'n stadion. Dat is een cadeautje aan het bedrijf was dus verkocht had. Ja. Helpt dat? Genereert dat omzet, zo'n naam op zo'n stadion? Dat is wat ik van uw collega's wil, ja, dat zeker helpt. En ik vond het zelf ook wel een mooie stunt. Ik ben als boerenzoon opgegroeid in de regio. De familieborkerij die koek net nemen. De kooi koek wel ombouwen. Nou, en hoe mooi is het dan dat je familienaam op zijn prachtig stadion. Ja, nee, dat is Ja, maar, prachtig. ja, maar dan word je natuurlijk wel zo heeg mogelijk voetballen. Dan word je net als op de plak staan in de KKD. Want dan steen je voor joker. Ik jou dat 3 tot 4 en dan wil ik wel eens zien. Cambuur is een opgaande lijn. Jervin komt wat meer in verval. Ik wil wel zien waar de grutter is binnen een 4. Kijk eens. Ja, Dat maar ben ik daar wie ik nog wel eens kreeg. Ik ken wat mij net. Maar Pieter, haast jarenlang op de tribune zitten bij Jervin. En ik heel lang sponsorwest. Ik denk dat nog 2-3 jaar lien. Waarom is er eigenlijk voortgegaan? Nou, er zijn wel 2 dingen. Ik weer een hele groot ontwerp daar rond de jaren. Dus ik ga überhaupt net zoveel ruimte gaan om de voetbalwedstrijden te gaan.
Er zijn 2 dingen. Er is Kooi als bedrijf en er is Pieter Kooi zelf. En dit is wat Pieter Kooi zelf doet. En dus wat het vierde zo'n bedrijf om hun eigen keuzes te maken. Het klopt dat ik Nathalie en Lien nog een Feyenoord is mijn club. Echt bij NV kwam ik wel eens. Maar bij Cambuur ben ik een protowesting studenten die het ga ik in jou het wennen. Dus ik heb dat ik altijd volgen. En toen weer 2 jaar Lien, dat een van de RVC-man mij vregen naar een wedstrijd. Ja, en toen kreeg ik dat gevoel wat ik voor de eerste keer toen ik in de Kuip kwam. Toen dacht ik van verdorie, maar wat gebeurt hier? Daar wordt je gewoon wat moois bouwt en een mooie volksclub. Ja, dat past nog beter bij de persoon Pieter. Ja. Ik heb nog 1 vraag. Hij die leuke middag gewoon juster. Hoe Jervin, ik begreep dat er eigenlijk wel een beetje klima weer is bij Jervin. En dat is de gang van zaken met Martin Koopman, dat is daar niet heel erg blij maar weer is. En dat toen zijn als van nou, ik ben er eigenlijk wel een beetje klima. Klopt dat? Nou, dat zou maar net zeggen. Nee, dat klopt net. Zo nadrukkelijk klopt dat net. Nee, wel haast wel. Nou ja, Claire, JNV had misschien wel wat erin litten. Ik had de juiste omstapt. Ja, dan stapt er een heel bedrag om. Ja, wat zich misschien direct wel verbinden wilt hier. Maar als die vraag net komt en je wil net mijn naam. Ja, en Cambuur doet dat wel. Martin Koopman wie te let, begreep ik wel. Meer thuis. Ik denk wel dat ze daar en als ik in denken van wat is hier gebeurd. Ja. Maar bij Cambuur viel ik me verboon en daar kunnen we fruit bouwen de komende jaren. En daar ga ik nog doen om dat te volgen. Ja, ik heb nog 1 laatste vraag, Pieter. Want FC Utrecht heeft natuurlijk Frans van Seumeren. Die heeft dus aan 30 miljoen euro instutsen. Wat is die plafond eigenlijk? Dan moet de eerste sterke Jerken al kampioen worden. Ja, nou, dat is met wat onekkelkleer. Nee, laat ik daar maar geen uitspraak moeten doen. Wat ik zeg, het is de komende jaren mooi verder bouwen. En die omzet omhoog krijgen. En dan moet Cambuur zelf ook in staat wezen om een prot op te brengen. Zeker. Maar nou die toch aan de lijn had, Pieter. Ik vind het wel interessant om te zien inderdaad hoe je hem die Engelsman van Sikke Heerskop, hoe zul je hem die van de troon stoten komende simmer? Want dat is natuurlijk de grote vraag. Ja, precies. Hier begin nou ook iets. Hier krijgt het nou toch net meer regel op die het zeker. En Gungen zeg ik een hele protogoed. Maar we zullen dit hier in zijn les die al een keer flink naar zitten. Ik ga voor de zekerheid nog even een extra tuur en 2 haaienvakken besteld. Toch even voor de zekerheid. Lekker wel. Pieter, hartstikke bedankt. Gradien. Oké, en tot de volgende keer. Is dan ja. Bedje, maar is dan ik Pietertje nou? Of? Nee, zeker. Meneer Kooi, meneer Kooi. Maar Roelof. Wat jullie van Otler de fout in net. Siepie. Oh, jongens. Ik woon naar ouder met mij praten. Ja. Maar ze komen net vinden, hè? Hij hem verstopt. Serieus? Ja? Hij mocht net, of? Hij mocht wel. Hij mocht wel. Ze hebben hem zocht, maar ze komen net vinden. Nee. Hij hier hem zelf opsletten in een lokkerke, denk ik. Ja. Dan treedt hij op een fantastische manier in de voetsporen van Arek Radomski. Want? Nou, die wil ik een keer interviewen naar de wedstrijd Fortuna Sittard Sportclub Jervin. Toen hier Radomski een rode kaart kregen. Kon weg net vinden. Nee, hè? Nee. Dit is... Ik vind dat nooit zo sterk, hè? Ik vind het wel een beetje zwak. Dan maar ik ga nog liever dat hij die fout maakt dan dat hij dan dat even een mans genoeg is om even journalistisch. Maar goed, Siep van Otler. Oski nemen? Mooi moment voor deze vraag. Verlengen? Ja. Ja, gewoon verlengen? Ik vind Siep van Otler een goede voetballer. Ja, maar hij maakt het al die 2 cruciale flaters per wedstrijd. Nou, dat is vol net, maar hij maakt er wel eens wat, ja. Ja, toch? En dat maakt er echt uit. Maar ik zou zeggen, jongen, vertrouwen aan contracten maar ontbieden. Ik bedoel, het weer wel een volle, ja. Dat jou ook wel daar. Het heeft dat bijhouden, foutjes, blunders. En dat heeft met Van Otler net. Maar hoeveel krediet had hij? Het valt een beetje. Nee, maar misschien zou jij zeggen van we moeten hem net meer als laatste man opstellen. We moeten hem gewoon als controlerende middenvelder opstellen. Maar daar is hij misschien wel volle beter. Ja, maar Sharon Verder de Jong, daar kun je niks aan flaten, meidje, die je een doelpunt kost. Dus ja, dat klopt. Ja. En Paniek van Losgie, ik weer de fout in. Die hier kwestie. Hier vind ik het iets met 3 centrale verdedigers spelen. En dan is het wel fijn als je zoals van altijd bij. Maar had ik wel controlerend voor het middenveld spelen. Maar hij maakt altijd cruciale fouten. Ja. Want dat wie toen zo'n breedtepaasje in de Go Ahead Eagles uit in de bij PSV liet hij die bal gaan. Ja, er zijn wel meer voorbeelden. Ja. Goed, en dan weer nog de grote verrassing natuurlijk. Want Sarawi, die ziet net in de basis, zit in de dugout. Laten we eerst even jaren naar een Gypte interview. Mai. De man zelf? Ja, mij. Sarawi. The coach said that you have been late repeatedly. Is that correct? Again, this is a question for the coach. I think I'm being professional every day. I think I'm trying to provide for the team, develop myself all the time. So
if that's what the coach says, that's what the coach says. But again, were you late? Yes or no? Please ask the coach. Please ask the coach. Hij wil niks zeggen. Maar, gelukkig, in de catacomben, waar kamertje in? De coach. De coach. Nee, Siep van Otla net in ieder Nee, van geval. Otler. nee. Nou, gelijk maar even van Wonderen. Ja. Van Wonderen. Maar de Ja. vraag waarom hij op de bank zit. Nou, dat heeft met disciplinaire maatregelen te maken. Dus het werken met een team betekent je hebt bepaalde regels, je maakt afspraken. En dan moet iedereen zich aan houden. En als iemand dat een keer, dat kan een keer gebeuren, dat door omstandigheden niet lukt. Hè, bijvoorbeeld om op tijd te komen. Maar als dat Dat was het. Hij was te laat. maar als dat herhaaldelijk gebeurt, dus herhaaldelijk te laat komen, dan moet je daar in de groep iets aan doen. Omdat anders is de volgende en de volgende en de volgende. Die denken ook, ja, dat is kennelijk hoeft dat niet. Dus dan hoef ik ook niet op tijd te komen. Dus dat is de reden. Hou je aan de regels. En dan heb je alle vrijheid om te werken en jezelf te ontwikkelen. Dus daarom hebben die maatregelen moeten nemen. Ja, Do voedt het een goede maatregel. Dit is ook wel wat goed het in het betellen voetbal gaat. Maar als er zit een dynamiek in die groep. Er is een trainer, die is de baas. En als hij dit soort dingen maar wat sloeren liet, dan krijgt hij inderdaad... En ik weet ook niet wat voor morens dat is in zo'n voetbalgroep. Maar Geert, hier is toch ook een oordestraf betekent, kind? Tuurlijk net. Dat is toch hartstikke terjocht. Hyundai altijd is, zoals Van Wonderen zei... Oké, hij hield wel ietsje vlugger sinds kennen in plak van deze 50 seconden. Maar hij komt gewoon een aantal keer achter voor te let. Dan is het toch terjocht, omdat je hem uitzetten. Ik bedoel, Natuurlijk, maar je voor de kan... alternatieve staat. de kleikamer onvaaien, de vaatwasser oprommen. Dat is toch in de context. Als dat nou een jongen is die eens een keer te letkamer is, of dat het een incident is en ik hoor ik nou misschien wel niks aan het doen. Ja, oké, maar ik neem aan dat het net de eerste keer... Ja, hij zou toch ik herhalen. Herhaaldelijk gebeurd. Ja, dan... Maar dit weer een cruciale wedstrijd. Ook in de street, in de race om play-offs, Europees voetbal. Het stadion is niet maakt die trainer alleen nog maar sterker. Precies. Dan maakt die trainer alleen nog maar sterker. Die zei, jongen, ongeacht de persoon, ongeacht het belang van de wedstrijd. Wij hebben hier regels. Dan overtreedt die regels herhaaldelijk. Maar wat nou, als je mij rust... Ja, wie nou net het geval, maar stel je voor, dan steen je na 44 minuten steen je mij 0-3 achter. Dat zei zo. Ja, maar dan... Het zei zo. Ja. En dan, Je bent eensgezind? Zeker. Ja, jammer, hè? Ja. Nee, Nou ja, wij maar trein ben eens gezien. Nou ja, ik dacht van je beste speler. Natuurlijk, ik vind ik. Natuurlijk voor de balans in je elftal en oorstinken oren Als van. het niet de beste speler is, dan juist hem straf? Ja. Nou, kom op, hé. Maar dan is toch weg, dan ben je toch gezien. Nou ja, dat is wel zo. Maar ik zou een alternatieve straf bedenken. Een orenstraf. Ja, maar sjug ik even, en natuurlijk het mij net mij wegen, maar sjug hoe die Saroui bij die voor de camera stiet. Dat stiet toch, wees een kerel, look het boetekleed, jongen. Ja, ik heb hij stiet toch voor de camera? Ja, maar hij zei niks. Het enige is de trainer, de coach. Ja, wees dan een kerel zegt, ja, ik heb een pikken te let west. Nou, hier ik net wel, maar een dom van mij, punt. Ja, nodig zou wat omheen lullen, vind ik net sterk. Is hij het wel de Machinowski-tournee? Denk ik wel. Ik weet net dat hier echt wat maar te krijgen had. Hij zou misschien wel iets meer onder de bel loeken wel om voor keer dan. Maar nou, aan de andere kant verwonderd is ik wel. Dus hij had volgend hier een nieuwe trainer als hij er nog is. Ja, en ik denk ook dat Jereveen wel de hoofdprijs van Saroui. Op deze wijze krijgt Jereveen de hoofdprijs. Volgende week is sowieso net, toch? Nee, want hij is wat zwervende natuurlijk. Hè. Hij is op zijn sterkste eigenlijk aan de linkerkant. Stier van de linkerkant. Maar hij hield hij naar het volle centrum. En daar komt hij volle minuten als in rug. Je hoeft wel de paas voor het tweede goal, hè? Alsjeblieft. En bij Feyenoord wien ze echt benauwd voor hem, hè? Ja, tuurlijk. Treieman eromheen, hè? Treieman. En dat je Treieman om Saroui heen steen hebben, dan staan de 2 oren vrij. Ja, Nunnely. Ja, dus dat maakt het ook helemaal niks uit. Oh jongens, hij hem toevallig echt PSV Twente, jongen. Ja. Nee, Mitchell van Bergen. Ja. Ken je hem nog? Ja, zeker. Wat zei ik altijd van Mitchell van Bergen? Die scoort nooit. En je wist nog maar dat hij vanaf middenveld boont erin. Hij komt er in. Gaat er niet in. Ik zei, gaat er niet in. Maar dan is het een eindje van de middeling. Dat zie ik je vertellen. En hij had er goed en nooit toch. En dat wil hem vertalen. Denk ik mis, ja. Hey jongens, Henk de Jong maakt dus blouwen. Maar Kees van Wonderen, waar maakt Kees van Wonderen eigenlijk op volgen? Er zijn op nota 2 topkandidaten. Want Ferry de Haan had een peteerhoorn met Maurice Stijn en met Rick Kruis. Maar bij mij meer gaat hij wel peteren 4, toch? Ja. Maar dit ben nou al die bekend binnen. Want Geert hier vorige week een absolute primeur. Dus ik heb een bron. En die klopte, hè? En die klopt. Die klopte. Maar hij komt niet. Nou, laten we even hier naar Ferry de Haan. Even hier naar Ferry de Haan. Ja, lekker man. Want de bron, wat zei de bron ook weer? De bron? Die zei Van Nistelrooy. Die zei Van Nistelrooy. Ja. Oké, en nou zei het Ferry de Haan. En wat zei het Ferry? Oer Van Nistelrooy. Even hier. Lekker.
Ruud van Nistelrooy, Alex Pastoor, Robin Veldman, Marinus Dijkhuizen? Nou, ik wil op de eerste naam wil ik wel ingaan, want die lees ik overal terug met Ruud. Daar is een tijd geleden al contact geweest en hebben we gevraagd of we daar eens over konden praten. Maar dat is geen optie gebleken, dus ja, daar hoeven we verder ook niet moeilijk over te doen. Geen optie vanuit de kant van Ruud van Nistelrooy, want die gaat liever naar een club in het buitenland? Dat weet ik niet. We hebben gevraagd in het kader hoe we het gesprek begonnen, van joh, kunnen we daar eens een gesprek over voeren. Dat is via zijn agent gegaan en dat is ook al een tijd geleden. En toen werd er aangegeven, Heerenveen is geen optie daarin. Ja, ze hebben Van Nistelrooy dus wel benaderen, Ja. maar Maar hij won net. hij wil net. Nee. Nee, is dat spietig? Nou, weet ik net hoor. Nee, Roelof, is dat spietig? Ja, weet ik niet. Andor, is dat spietig? Ik vind het wel spietig, ja. Ja? Ja, Want? ik denk dat hij wel past hier bij Heerenveen. Ja, want Kees van Wonderen het geluks kwon en ja, Ruud van Nistelrooy had een gelukspet. Gelukspet, ja, daarom. En die geluksvorm van Kees, die heeft net heel lang werken, lik het sas is, hè. Nee, maar ik wil bij zulke trainers altijd eerst even zien dat ze wat kennen. En Van Nistelrooy had in die PSV gewoon, dat wie net een goed hier. En die heeft je dan niks gepresteerd. Dat klopt net hier ondal, want ze hadden beker woen dat hier. Johan Cruijffschaal. Johan Cruijffschaal, plus dat hij bij Jong PSV coach West had. Dus het is net dat hij hier een ondervinding had. Nee, maar dat is dat misschien zie net ik het probleem. Als hij het bij PSV wel snel litten hoe die innerlijk kost stekt. Het is een financieel en geestelijk volstrekt onafhankelijk persoon. En als hem iets niet aanstaat en dat gaat zo via dat hij denkt, hier kan ik niet meer de voeten, dan is hij weg. Maar zo'n trainer had Heerenveen nou ook. En zo'n trainer had Heerenveen met Dwight Lodewegen ook gewoon. Ja, klopt. Nee, want het verschil is dat Kees van Wonderen op meerdere plakken en bij meerdere clubs Sjellitten had dat hij zijn werk goed doet. En Van Nistelrooy had... Eigenlijk op het hoogste niveau alleen nog bij Go Ahead Eagles. Nee, hij had toch... Hij had assistent-trainer West bij FC Twente. Hij had de jeugddiën. Hij had alle jong Nederland elftal ongeveer gewoon. Hij had als assistent al een heel... Nee, maar hij had al een heel soort ervaring als trainer al in het vak. En Van Nistelrooy haast niks. Dat is, ik vind dus net dat je zegt dat hij haast geen ondervinding had. Want hij had wel ondervinding. Hij had meerdere jaren trainer West in het betellen voetbal. Bij een van de grootste clubs van Nederland. Maar de druk die hij had, die erbij komt bij zijn club. Ja, dan vind ik dat telt toch goed. Maar hier hij past bij Heerenveen als voormalig voetballer. Ja, dat is wel een Uitwingboer. Daar heb ik wel een beetje twijfel bij. Ik ben wel een beetje bang voor het Van Basten effect. Die hem alle dagen wedstrijden veranderen. Waarom kennen ze dit net? Wat ik vreeg hier. Wat is dit nou? Dat doe je toch zo? Ja. Dat het Van Nistelrooy echt natuurlijk. En die enorme drive die man in hem heeft. Die is fantastisch. Maar echt fatalistisch werkje. Ja, zeker. Hij is die topsport mentaliteit. Dat klimaat is hij gewend. Hij heeft natuurlijk altijd in de absolute top het te werken. Bij Manchester United, bij Real Madrid. Maar nog maar in de top. Hè? Ik denk dat een probleem is. Maar hoe zijn Ali? Bij Kees van Wonderen. Ik denk dat hij volle meer vregend en vergend was in spelers dan dat het opsmiet. Ja. En dat de spelers wollen. Ja. Of kennen. Ja. Of kennen. Ja. Maar goed, en dan Riet van Nistelrooy zit dus nou een dikke vette streek erin. Ik heb het idee dat er nog wel wat meer naam hiest. Nou ja, Maurice Stijn dus. Hè. Vind je Maurice Stijn? Is dat een geschikte trainer? Nee, maar die past toch net bij Heerenveen? Nee, maar ja, ik denk wel dat hij op pole position lijkt, jongens. Dat wordt ontkend door Ferry de Haan. Maar waarom denkst du dat? Ja. Nou ja, hij had dus een eerste peteerhoorn. Als je een aantal kandidaten hebt, volgens mij begin je al die boppen on je listje. Nou ja, daar zit dan blijkbaar Maurice Stijn. En dit wie het eerste peteer. Er zitten wel heel volle aannames in. Ja. Van Nistelrooy hebben ze dus al volle jedder in een volle jedder stadium benaderen. Dus nog wie dat als de eerste keus? Ja, dat zoek in. Ja. Nou ja, volgens mij had ze toch wel zijn van we vieren gewoon meerdere peteren, maar meerdere trainers en daar kiezen de best uit. Ja, dan is het wel heel raar om dan onderin dat Ian daar dan dat Maurice Stijn dan degene is dan de eerste. Maar je begint toch net bij je nummer 8. Ja. 8 trainers. Nou, hadden we 8 trainers. Nou, de nummer 8. Nou ja, die willen we eigenlijk Sabi leven net, want die zit op het 8e plak. Maar laten we de Wollens als eerste een peteer mee jongen. Ik denk niet dat ze 8 peteren vieren, maar 3 of jou, of misschien wel 4. Jongens, wat is er voor Stijn te zeggen? Wat is er voor Stijn te zeggen? Overperformer. Ja, dat willen ze graag. Ja, overperformer. Ja, heeft ook een Wollens die? Mijn hemel. Is dat het wel eens dingen? Oh, ik heb wel eens een overacting dingen. Ja, dat zul ik mezelf net herkennen. Maar goed. Nee, maar wat is er voor hem te zeggen? Hij had nou even een beetje... Wat hij in Amsterdam kind in Heerenveen. Ja, maar hij had een beetje ongelukkige uitspraken die en dat werd hem dan natuurlijk heel erg naaidroegen. Dat had hij denk ik wel spiet van dat hij dat wij van Almere. Het is niet handig. Dat was niet handig. Hè? Maar weet je wat ik het slimste van vind? Dat hij dat site is net toek. En dat is net dat we wel volgens mij wel is. Dat zei hij dat in het programma bij Ziggo. Maar dan had hij nog een
ik denk wel 20-30 minuten de tijd om in die uitzending dat nog even herstelt rond te het net. nemen. Hij herstelt En of ze van, oh shit, dat zit maten. Of letter nog. Dat is nog heel helemaal dom. net. Dat is En heel dom, maar laten we absoluut net roomster wezen als de pauze. Laten we nou vooral hebben hoe de trainingskwaliteit Ja, is. precies. Nou, dat ik bedoel denk ik. dat het wat saait over hem als type meesk. Dat je dat net dogge. En dat vind ik het pijnlijkste van het hele verhaal. Ja. En daardoor zet ik eigenlijk een foto aan het Maar streep. betekent Maar ook, ik hopen dat het er niet een wordt. goede trainer? Nou ja, En is het dan nog specifieker, zou het een goede trainer wezen van Heerenveen? nou, ik vind... Ik denk het wel. Ik denk dat hij van Heerenveen wel een goede trainer wezen kan. Ja? Want ja, wat Andor zei, hij had gewoon goed presteerd bij VVV Venlo. Absoluut. Hij had het goed dienen bij Sparta. Had gewoon echt hele goede resultaten hebben. Ja. Natuurlijk hier bij Ajax volle minder. Maar ja, dat NAC, weer maar gedoemd, dat wordt gedoemd te mislukken. Dat was gedoemd Ja. te mislukken. Dan Rick Maar Kruijs. ik vind hij past qua mens net bij Heerenveen. De nette club die Heerenveen is, bij zo'n straatschoffie als Stijn is, dat vind ik je met. Ja, maar we zitten en Do Ropt hier alle weekend. Er moet een weer klootzak in het elftal. Ja. Type Martens de Roon. Ja. Nou, dan wordt de trainer is een type Marten de Roon. Ja, maar een trainer is een Ja, maar een uitgangwoord van beetje- de club. En een type Martin de Roon is gewoon een van de halve spelers. Ja, dus dat oké. is iets wezenlijks Maar anders. het is net zo dat hij hem alle weekend gewoon misdraagt. Maurice Stijn. Maar wat is nou de reden dat die Rick Kruijs op hier enorm in het brand Nou, waarschijnlijk hetzelfde weer wat anders zei. Overperformen. Want nevens mij, dat lijkt behoorlijk. Hoe best ze nou? VVV? Maar die hebben we. Ze staan boven Cambuur. Correct. Nou, zei dat momenteel Correct. het geval, hè, maar dat ja, zie je maar goed, dan ik ook. daar. Hij zit Nee, ook maar wel goed, dat kiest financiële echt wel- malaise. Ja, dat is denk ik wel was ten mij aan kist. Hij is al een simmer, moest hij zijn beste spelers moesten voort. dat Er wie amper yield. En hij docht het mij die middelen die te Ja. binnen dotter het net onaardig. Nee, Was het daarom wel goed bij Heerenveen? Had hij Nee, dat volle denk yield. dat hij het hem manmoedig Ja. over die chinslagen heen en verrotten. Want hij kreeg ze om eer natuurlijk. Maar die trainen die een beetje voetbal, ik hoor, die gaat er wel uit, want de sensie weer nap. Het is in der chaos. En hij is dan ook wel Sahin. Ik bedoel, Sahin in de eerste wedstrijd, VVV Cambuur, Suleiman Alouche. Echt een geweldige speler. Die had het Cambuur ook griezelig lastig maken. Maar dat weer wel een lastig fancy in de groep. Dus die had die 3 keer op een bank zetten. Die kwam ik een paar keer te let. En zat een goede trainer dan dat. Dan let je hem net met spelen. Uiteindelijk is hij uit de selectie set. Is hij verkocht aan een club in Kazachstan of zo. Maar dan is hij dus ook wel bij machten om zo'n besluit te nemen. Om een van je beste spelers gewoon voor te dwan. Omdat hij hem net onafspraken had. Ja, dat valt wel, vind ik wel dat valt hem te prijzen. Vind Rick Kruijs logischer dan Maurice Stijn eigenlijk. Ja? Ja? Maar ik vind... bij mij zit op pole position Alex Pastoor. Dat hoop ik echt. Ja. Ja. Omdat ik echt vind dat hij Safol ondervinding al had. Heel veel goede dingen die hij had als trainer. Ik mag graag naar hem luisteren. Hij had altijd nieuwsgierige interviews. Dus dat vind ik altijd wel fijn. Is een eigenwijs matje. Had een pad karakter. Ik vind dat al hier wel mooi. Ook Ik hou zo is de ervan. Alex Pastoor. Die zit bij mij... En we hebben bijvoorbeeld, Maurice Stijn hebben we toen gehoord, Pastoor, dus Rick Kruijs, Robin Veldman wordt dan wel neemt. Ja, maar die gaan ze nog net benaderen, weet ik. Dus ik denk dan, als hij dan nou nog net benaderen is, dan vreeg ik me altijd nog wat wordt. Maar Ja, dat vrees ik ook, want die is toch aan alle kanten bekend binnen de club. Ja. Dus dan Dus die is moet Ja. je Echt veronderstellen. beschikbaar. Philip Cocu nee, is beschikbaar. grijze muis. Grijze muis. Ja. Nou, we hebben Dat wel- is verwonderlijk, heb ik vorige week gehad. Dus Van wie? grijs haar, grijs pak. Ja, van Geert Jelle. Oh ja. Ja, Philip Cocu dus net. Stijn Schaars. Ja, dat zou ik nog wel heel nieuwsgierig vinden. Die had natuurlijk hetzelfde als Ruud van Nistelrooy. Die had nog minder ondervinding. Dus Totaal net. Dus Nee. in die zin ben ik er een keer voorstander van. Maar ik zie bij hem als speler al dat ik dacht, dit kon wel eens een hele goede trainer worden. Ja, dat gevoel deel ik wel. Alleen als je het nou bij Peter Bos, lekker bij Peter Bos, op het allerhoogste niveau in de Champions League. Ja, ik denk dat hij daar lekker zit. En volgens mij, maar dat is een oorname. Het die zijn diploma voor coach betaald voetbal ik net. Natuurlijk. Nee, Oké, denk ik nou net. dus dan valt die echo. En heb ik nog in je namen, jongens? Ole Tobiasen. Ik zou graag zeggen, wanneer komt hij? Maar daar komt hij dus eigenlijk. Ja, dat is oh, apart dat- dat hij net zo heel vol aan neemt wordt Nou ja, eigenlijk. ik denk dat ik dat wel weet. Want die is voortstuurd terug Ferry de Haan. Zolang als Ferry de Haan daar nou algemeen directeur is... en dat ik nog combineer bij de functie van technisch directeur... Ja, dat zal komt al- Ole Tobiasen net Nee. weer om in het Abelense staan. Nee, maar nooit. Dat gaat niet gebeuren. Nee, toch? Kunnen we concluderen dat er eigenlijk net echt een hele gedroomde kandidaat Jawel. is? Nou, ik denk, wanneer ik hier met Rolf Mooi, Alex Zo. Pastoor. Ja, Nou, ja, gebeuren ik die schrik er dingen. zelf ook van. Nou, Maar, gebeuren ik die dingen. denk, Mooi. Waarom dit? Wat is er gebeurd? nee, dat is zeker net, zeker net een waarom. podcast oer en een week later Oh, zit wat je wie hem dat op je vrienden weer. weekend lekker, hè? Ja, heerlijk. Heerlijk. Nou, Maar ja. ik zei ze Alex Pastoor. Do, is dat jouw Dat was favoriet? een volle kritiek hier op de podcast. Nou, nee, in dit listje eigenlijk net. Nee.
Nee. En dat moet naar, ja, dat is Marinus Dijkhuizen. Nou ja, nee, ik net. Want... Nee, dat wie Wim Anker. Wim of Hans, een van beiden. Die zei Marinus Dijkhuizen. Ja, Want maar die heb ik nu nog niet scout. Dus ik zoek serieus. Dijkhuizen. Ja, die zoek net wel. Goh, wat is die Nunnely, ik meen, hè? Nou ja, goeiedag zeg. Ja, mooi assist op Keulert. Ja, dat mooi. zijn de twee spelers die zitten met elkaar oor te zijn. Die stil. Jij? Ja. Jij? Nee, jij. Nee, jij. Ja, toen toch Keulert. Want Keulert heeft geen idee, hè? Nee, die rekt die bal en die bal die vloog erin. Ja. En ik denk van, geen idee hoe het er dier. Nee, die tweede goal wie trouwens wel heel mooi. Ja, die is mooi hoor. Ja. Dat is wel een hele mooie goal. Had ik van dit listje kiezen, maar zoek ik dan Rick Kruis. Maar ik vind dat net een... Boven Pastoor. Ja. Boven Pastoor. En Doog hier? Nee, Pastoor. Ik ben Pastoor. Ja, ik ben ook voor Maar ik Pastoor. ken Alex al zo lang leuk van toen hij... Toen hij nog speelde weer voor Heerenveen, toen neemde ze hem al trainer. Die man die denkt al zijn hele voetbalcarrière als een trainer. Ja. En ik vind dat vind ik nou echt fantastisch hoe hij Almere dus brengt. En daar een topsportklimaat weer te creëren. Ik vind het echt knap. Betellen ze Maar bij Almere misschien wel meer salaris als bij Heerenveen? Nou, dat zou best kennen, want ze hebben het goed vallen. Ja, jongen, dat is die Kronenburg groep. Ja, zit wel Jilt, hè? Die is kwam uit van Berghuis, hoe die hier kwam. Bamberg. Ja. Maar hij was een wedstrijd van Almere City Sjoen dit seizoen? Nee, het is net om te gluren, inderdaad. Nou, Dus leuk ja. is dat je trainer wordt. Nou ja, laten we maar- heel eerlijk wezen, jongens. Juster, hè, want ze blowen lang in de race. En uiteindelijk, dankjewel Siep, verliest Heerenveen. Maar het wie dik verzinnen van Feyenoord. Ja. En hoe vaak komt Heerenveen nou eigenlijk daadwerkelijk goede middelen in? Net zo heel erg vaak, hè. Het is wel heel erg verdedigend. Echt heel erg Eigenlijk verdedigend. hing je zeg maar een type Saroui in je broeken kennen. Nou, ik liep van minuut 1 Ja, al. die moet je altijd opstellen. Altijd opstellen. Altijd. Ongelooflijk. Nee, maar Alex Pastoor is net per definitie een verdedigende trainer. Hè? Helemaal net. Hij is eentje die altijd naar bevindt van zaken. Een realistische trainer. Ja, maar dat is van wonderen ik. Ik praatte trouwens juist direct met Riemen van der Velde. En toen hingen we het ook even over de nieuwe trainer. En toen hingen we het bijvoorbeeld over salaris. En nou ja, wat verdient een trainer bij SC Heerenveen? Ik heb werkelijk geen idee. Ja. Ik dacht 3 ton. Hij zei zelf, nou, ik denk net als het even doggen, ging er maar vanuit 4 ton. Geef maar eens van een keer 4 ton. Maar wat Van der Velde zei, die zei, we maken er gewoon een prestatiecontract van. Dan krijg je gewoon een oorlton. Die krijgt gewoon, gewoon, handje contantje. En die rest, die oren 2 hele ton. Per punt. Die kun je gewoon verdienen. En we hebben gewoon een bonus. Als je hem kwalificeert voor de play-offs Europees voetbal, krijg je €124.000. En kwalificeer je echt nog daadwerkelijk voor Europa, komt er nog eens een keer €124.000 bij. En als je dat net doen, vertrouw je jezelf niet. Nou, dan zie je weer daar Voor de nu als te trainer. Heel logisch, maar natuurlijk totaal onrealistisch. Want welke trainer stap je erin? Precies. Dit is totaal net gebroekelijk in een voetbalverhaal. Dus waarom zoen je dan? En dus moeten we altijd maar gewoon belachelijke hege Nee, ik salarissen betalen. zeg toch dat het vanuit Heerenveen volstrekt logisch is. Maar ja, ik snap wel dat een trainer je net van zei, of je moet echt een nobody wezen, niks presteert ha. Ja, dan zoek ze het doen. Ja, Rick Kruis misschien. Misschien kunnen we Rick Kruis ook een keer krijgen. Denk het niet. Nee. Ik moet wel zeggen, dat laatste was de gedachte erachter van, als je een beetje op jezelf vertrouwt, dan was dat avontuur. Dan was het toch wel on, toch? Dan was dat avontuur wel on. Ik had trouwens dat een vind ik ander wel naam, die waar tipt op het riool. Toch Cambuur-fans. George Ulte George Ulte is nog werkloos. Ja, die zie ik het nog een club. Ja, nou ja, goed. Nou ja, we moeten constateren dat hij het bij Cambuur goed in had. Beter als Henk. Beter als Qua Henk. punten. Qua punten. En Henk de Jong. Als trainer van Heerenveen. Nee, want die maakt die oerstap net, dat heeft hij wel 15 keer uitline. Bovendien die het verlengd, hè? Dus dat doet hij net. Nee, dus ja. Nee, je doet eigenlijk nooit meer naar Heerenveen, hè? Zou die hier aan tafel... Nooit meer. Nee, dat had hij toen zijn, toen volgens mij, inderdaad. Ja. Staan scoren misschien, maar verder. Mike Snoei, is dat nog wat? Mike Snoei? Mike Sneu. Mooi, Mike Snoei is vol bij Telstar en ze winnen misschien wel een periode. Hè? Ze winnen van ADO Den Haag, ze winnen van Cambuur. Ik zei dat ze die man uit IJmuiden niet voor me ziet. Ja. Ik zei, ze is bij de verkeerde wedstrijd, man. Ja. Het is Telstar ADO. Oh ja, nee, ik denk, ga hierheen. Nou, de eindstand. Ik zei, nou. 3-1 Telstar. Goed zo. Mooi Jongens, we zijn er rond daar, naar de overdenkingen. Zo. Ja, zeker. Nou. Of wil je hem nog wat kwijt? Eigenlijk net, hè? Hey, ik won er wat kwijt. Nou, we hebben jubileum volgende week. Ja, zeker. Jup. Zeker. Ja. Hebben jullie? Ja. We hebben Jup. Jup de pup. Maar hoe vieren we dat? Nou ja. Hoe vier ben je? We zitten 250 afleveringen. Nee, jong. Ja, 200. En ik kan me nog heugen, jongens, dat wie ik jubileum, dat wie de 100ste aflevering. Ja, dat weet ik Dat wie wel. toen de podcast hier alleen nog audio, toen hingen we al die gebak. Ja. En toen wie Sipke Hulshoff, Ja. die juist direct inkwam, Ja. die als gast. Ja. Mocht hij nog komen? Toen mocht hij nog komen. maar nou Zie mag je nog- niet meer nee, Feyenoord. maar dat meer. God allemaal. En wij zitten daar lekker onder gebak tijdens de uitzending en we hier al die En dat felicitaties. is die mooie geklingel van vorkjes. En het was Chimpansjes, hoor. echt mooie radio. Hartstikke leuk.
En na een jelle zei de technicus, jongens, ziet een knopje verkeerd. Ik heb niks opnaam. Ja. Dus toen moesten Alles we op alles mij. op een eindwaan. Ja, en het gebak wie al Alles hierop. op. Dus wij weg kwotje. Mijn varkjes, gebakjes. Lekker jongens. Lekker gebak. Goed zo. Oh ja, ik heb trouwens nog wat. Ik heb een mok voor een prijsvraag. En een prijsvraag? Ja, we hebben een prijsvraag. Ik denk, ja, goed, ja, ik ken die kaart. Ja, ik ken die kaart wel Jan van Heerenveen en FC Twente, maar dat wordt nog zo lang. Dus ik denk, nou, 3 weet je april. wat? Ja, 3 april. Maar dat is zo. Oké, dus dan Over die volgende week. Nee, over die volgende week. Ja. Maar ik heb nog een mok. Ja, Ja, dit is het. Dit, ja, waar die- wil die nou net winnen? Nee. Toch? Nee, Nee, oké. En dan moeten we een prijsvraag bedenken. Ja, Nou ja, hoeveel kleuren truien het Geert van Thun in de kast? ja. Oké. Nou Geert, maak je daar eventjes die moment van. Ik pak even de goede camera nu, want eindelijk zie ik dat lampje. Dat is makkelijk, dat weer nog net makkelijk. Vrienden en vriendinnen van de podcast. Ik ben nogal van de trui in het t-shirt. Ik kan het echt net helpen. Het is saai, maar ik viel me nog een keer zo lang in kleren die het goed zitten. Vandaar. Maar ik had natuurlijk wel een behoorlijke collectie truien tussen lezen. Die keep ik, net verder vertellen, in Italië. Jazeker. En dan is het altijd lekker en altijd mooi in fijne kleuren. To the Dus point. hoeveel van die prachtige truien heb ik in de kast lezen? We doggen plus en min 5. Oh, ik dacht alleen nog kleuren. Kleuren? Alleen kleuren? Ja, dat is alleen blauw en reet, toch? Ja, dat hoek ik zitten. Blauwe Blauw en reet, reet. that's it. Nou goed, scroll op, blauw of reet. En dan, hey, Sabisa, ben je koorshouwer, toch? Naam en adres. Mail, hoe dan ook even wat, naar sport@omroepfriesland.nl. Het komt net zo correct, we rekenen niet alles goed. En dit is de prijs. Zet vooral wel die eigen naam, adres en telefoonnummer En erbij. de telefoonnummers zijn toch heel tijd? Ja, maar ik krijg toch? al je telefoonnummers op de mail. Ik heb het erbij. Oh, ik kan ze nog nooit bellen. Nee, ik doe alles via de mail. Hij shoot sowieso alles terug naar Nee, ik regel dat zelf. Ik toch Goed dat voor jongens. die meesten persoonlijk. Maar wel. Geert, Nou, dan dit was zit je een- nog aan de etenstafel en dan zit je dan hoe denkst de dij is en dan denk je, ik heb bij een multimiljonair aan het Bedelen West voor Yield van Lars Lamboy. Ik heb een quizvraag voorlezen hoeveel kleuren truien ik ga. Hoe zit het nog niet te staan? Ja. Ja. Wat Jaantje dan ik, wat vies nou van jezelf? Ja, toen zei ze mij dat ik een hopeloos figuur ben qua kleding. Want ik wil nooit wat oors. En dat is... En dat ze gelijk En ik hebben. jou dat daar. Jongens, de overdenkingen. De eerste is van Roelof. Ja. Komt-ie, Suzanne Schulting of Hanne de Smet? Oeh, dat is een goeie, ja. Zo. Daar komen we er niet op terug. Oh! Nou, Ik weet wel wat Sisse was, maar ja. Oh, nou, dan was natuurlijk Suzanne Schulting weer Ja. interviewen. Dus zo eigenlijk zei ze toch gewoon hij de won- Smet. Ja, dat is wat de Sisse was. Nee, ik twijfel wel echt. Want het hing van heel veel dingen af. Oh, Nee, zei ze nou gewoon wat? wat wordt het? Dus in dit... Schulting. Schulting, laf. Ja, goed zo, Geert. Het is gewoon, gewoon net eerlijk. Gewoon net eerlijk. Nou, Spreek je ja. uit, man. Volg die hart. Maar goed, dat doe je toch net. Dan Geert. Geert, wat doe je liever? Plaatsje draaien op de radio. Of truiencampje in Italië. Sneuren, kom maar de sneuren, hè? Plaatsje draaien op de radio. Ja. Of naar de Kreker Cambuur Telstar. Oh, dat kan beide, want ik ben tot 6 uur aan het plaatsje Nee, draaien. Geert, En het Cambuur leuke begint van het 8 uur. onderdeel is altijd dat je een keuzemaatje maakt. Oh, nou, dan ga ik plaatsje draaien. Plaatsje draaien. En de laatste is van Andor Nijwieke Manje. Gisteren leven met de vriendinnen naar Ikea. Of toch leven met us aan tafel voor de 250ste editie van de Sportcast. De 150ste aflevering. Natuurlijk. Gebak. Neem ik gewoon. Spotcast gebak. Sportcast gebak. Ja, en we hebben een gast. Oh, Sandor van der Heijden. oh. Ja, dat is mooi. Dat is mooi. Dat hem zelfs is al gebakken. Zit het maar dan... Wij maar zien fjouwen en Nee, en dat valt hier nog. Dus dat is nummerherkenning. Zet die maar uit, want ik bel daar je af. Jongens. Goed jongens. On na weekend, dan ben we er weer. Maar een nieuwe podcast. En net vierde jubileum. 250. Ontzettend dag.